Er zijn zelfs een heel soort gadgets te krijgen als het gaat om het hut erin. En in dit filmpje pak ik er een paar uit. Als eerste een speciale jermbaan voor die telefoon. Heel handig om die telefoon in te doen. Eerst aansluiten en dan is erin met de podcast van Fit My Femke. En het leuke is, als die opjuist voor de Simmer in Friesland loopt in Burgum op 3 september, krijgt een vergezen Simmer in Friesland jermbaan. Als het wat langer is, dan mag je zelfs ook wat drinken mee hebben. Daar zijn hele handige riemen voor. Die kist omdwan, drinken erin van. En er is ook nog een vakje voor die telefoon of voor die autosleutels. Een variant erop is deze. Ik een soort riem, kist ik hem die middeldwan. Had een heel handig dingje voor die kaai en vakjes voor die telefoon of een energiereep of zo. De dagen werd zuster er worden, maar het natuurlijk wel opvallen als het in het zuster rond het draven bist. Dan kist de reflecterende kleren aanloeken, maar dan kist ik gewoon een zandbaankeepje en dan valt het altijd op. En het leuke is, hij knippert ik nog. En als het nou echt heel serieus dwanderweer zoals mij het hut erin, dan kist zo'n horlogekeepje. Die houdt precies bij hoeveel kilometer als er rond hast, welke route als er rond hast, wat in gemiddelde snelheid weer en wat in hartslag weer. Nou, de zuster, er is vanzelfs van alles te keep, maar uiteindelijk draait het maar om één ding bij het hut erin en dat is vanzelfs de willen.